gekregen dat het ketelvuur van ons ook echt is. Ik heb ook nog een laatste woord. Ik betuig jullie spiet edelgoed afbaren. En ik offer mijn beste boks en mijn innigste vat. Spiet ik voor die boks, zoals nu Geloonis geleverd hebt. Dan zou ik zo'n des te beter. Het vonnis wordt uitgevoerd. En geen van Lucifer heeft er een sprakelijk vuur, persoonlijk, dat het vonnis uitgevoerd wordt aan de vloeden. 3 keer wordt zijn woord geschreven. 3 keer en geen 4. En alleen zijn God. Zich volgende zaak. Je kent eerlijk wat afbaar den Eijeke toe. Hoe de Maashoop, de vaderdrager van een schutterie. De Eijeke toe, hoe het senaat van Rome. Heeft toch een land doet, dan moet je tegen wat kunnen kennen. Moet de klassieke eerlijk wat afbaren. En, is ook nog bekend geworden, omdat er nog iedere senaatvergadering, of die nu wel eens over bewapening, over gratis badhoezen, of over hongspoep op de stoep, door de wandelgangplicht te roepen, Romeinen, denk eraan, of eens met een hongspoep opruimen, moeten we eerst Carthago met de grond gelijk maken. Het was een tijden heel goed afbaren. En hij kreeg gelijk, hij had gelijk en hij kreeg gelijk. Het is echter niet alleen een kwestie van voorlaaien, we moeten ook de omstandigheden met hebben. En dat hebben we tegenwoordig, bij de viering van al die vastenavondsgevallen, de vuurvechters van een echte onvervalste vastenavond nog niet direct. En zeker niet als het over Oets heet, het echte onvervalste eigen vastenavondslied te beschermen. Probeer daar werkelijke hersenspulling, die dagelijks op de radio en televisie kunnen. Op de radio en televisie de mensen nu door gewoon nog eens te kieren. Probeer dat maar eens. Wat zie je mannen van tevoren, oor in, oor uit, te huren en te zien geven, is een regelrechte aanfluiting van alle vastenavondsachtige waardigheid. En de kolonel verliest ook zeker niet zijn menselijke waardigheid. Iedereen herstelt deze. In iets gespeelde onneuzelheid. Dat is veel beter als niet gespeelde onneuzelheid. Wat een soort onbenulligheid. Meer van die onbenulligheid, hoe die Hollandse vastenavond zit van overlopen. Van dit hoorgericht mag ik dan ook eens benadrukken. Mensen zingen en spelen hun eigen vastenavond. Niet alleen hun eigen taal. Niet alleen hun eigen muziek. Die ik al natuurlijk bij die eerste toon herkent. Maar ook de hele sfeer die van hun eigen is. En omdat we dus te onderstrepen, deed ik geen aanklacht in tegen de zekere Joeks van Bloemenduingorp. Zo'n vaste woon- of verblijfplaats, zich neemende artiest. Waarom edelgoed achtbare? Waarom? Hij is een van de vuren die ieder jaar onze Limburgse vastenavond in losse groeven te graven drugt. Kent geen genoemde Joeks van Bloemenduingorp heeft voor ons brengen? Dat wil ik hier geen doen, edelgoed achtbare. Maar, de ongewoonheid ook is in dit soort zaken. Bij deze aanklacht heb ik van tevoren met een heeradvocaat uitvoerig overleg gepleegd. Met een advocaat? Ongewoon. Buitengewoon ongewoon. Maar ik neem aan dat je er wel een schrijver hebt gehad. Toen ik het dossier van deze zaak aan de heeradvocaat gaf en hem vroeg om zijn inzichten mij zo vlot mogelijk te doen toekomen, toen deed hij dat al binnen een paar uur. En moest je bewegen de aanklacht in te trekken? En te duivel niet, zeg. Edelgoed achtbare. Maar laat de heeradvocaat met zijn eigen woord maar zijn zaak bepleiten.
En nu het woord, ja, te kort. Absoluut niet wil ik de aanklacht van de heer officier tegen de genoemde Joeks van Bloemenduinschap zijn ingetrokken. Integendeel, edelachtbare. Integendeel, ik wil deze aanklacht verdubbeld zien. Verdubbeld? Geen als advocaat doet er maar een chapje bovenop. En dat is al zo'n hoop. Inderdaad, het is een hoop. Maar de hoop is naar mijn inzien nog niet hoog genoeg. De beschuldiging luidt immers moord. Koelbloedige en weloverwogen moord op onze eigen vasteloverslagers. Maar Joeks van Bloemenduinschap, edelachtbare, is een te onbenullig wezen om zo'n misdaad alleen te plegen. Ik val de officier bij wat hij zegt, dat in deze van Bloemenduinschap alle onbenulligheid verzameld is, die jarenlang te kapot is geweest van de gooise matras. De ene keer heeft hij in de fruitketel op zijn kop, het andere keer versiert hij zich met bloemkoelen, en meerdere keer dan heeft hij een paard op de gang stond en een kamerbreed tapijt beschreven. Maar geef me de interruptie hier, advocaat. Het laatste jaar heeft hij het zelfs gepresteerd en me vergelijk te maken tussen de vastenavond Hemios in het zuiden en dit gebeurde boven in het noordwesten. Kennen ze dat toch? Ja, dat proberen ze wel eerlijk worden. Zo. Ze proberen het. Maar daartegen gaat niet eens aanklacht, hoor. Nee, die gaat tegen het feit dat deze Joeks van Bloemenduinschap onze zuidelijke vastenavondviering meent te moeten uitbeelden door 3 lallende paters die poep zat met slapflessen stond te zwijgen. En dit was hier advocaat wat geen nog toe te voegen had? Nee, edelachtbare, er is nog wat. Ik weet ter verdediging van dit alles heb ik niet veel aan te voeren. Zoals gezegd, ik voeg er één beschuldiging aan toe. Niet alleen deze Joeks van Bloemenduinschap is schuldig aan de zwandaden tegen onze volkscultuur. Ik beschuldig ook nog die achter hem staan en die de drijfveer met hem plegen. Dus die medeplichtig, de commercie. In uw naam gebeurt het alles. En daarbij is uw meisjesnaam mevrouw L.P. Platenplug. Dan luidt nou mijn vraag aan de allebei. Kunt geen beklaagde heeft voor ons brengen? Eerlijk wat achtbare. Geen winst. Nog man, nog vrouw is het hier voor onze zetels gaan veuren. We hebben opgeroepen het wezen dat ter aarde kwam als vrucht tussen de gemeenschap van de Joeks van Bloemenduinschap met de juffrouw L.P. Platenplug. Zit hier, mogen wij een gevoel van schoonheid, grootheid, nobelheid en waarachtigheid soms kwetsen, bedingt aan edelwoord achtbare, en dat anders kunt je toch niet van ons verwachten. Wat we hier aanklagen, vergeet niet, je hebt het zelf in de hang, en ons en u zelf zo snel mogelijk van dit aangezicht te verlossen. Aarzel niet met het vonnis. En dan volgens Lucifers wil ik willen zeggen, wie sneller wie beter. Een deerniswekkend beeld. Bah! Voor Lucifer, verbannen, wordt niks meer van uw opspraak kunnen herinneren. De ketelen. Allee!
Een freuze zaak, werkelijk een freuze zaak. Heb je nog meer zulke zaken hier, officier? Helaas, edelgroot ervaring. Ik moet zeggen, ja, die heb ik. De wereld moet maar anders luisteren. Maar gaan we je gang. Met uw welnemen, edelgroot ervaring. Met uw welnemen heb ik deze zaak op een roller te plaatsen. Die als uiterst ernstig moet worden beschouwd. En waarvoor ik meer dan uw gewone aandacht vroeg. Uw allerbeste aandacht, edelgroot ervaring. Mijn gewone aandacht is toch gewoonlijk goed. Beter kan het niet. Stamp me toe, edelgroot ervaring. Uw gewone aandacht die is inderdaad goed. Maar uw goeie die is toch nog beter. Is uw derde zaak of minst beter aandacht weer als je andere zaken dan? Het betreft een manskerel, edelgroot ervaring. En de kunt moet tegen het dorp. Zo, tegen het dorp. Dan zal ik hem nog mijn volle aandacht schenken. En zeker een stijl mogen we niet vergeten, mogen we tegen dit tekort doen. Die moeten niet kunnen zeggen, wat de toch onze duk doen, dus wel, hoe weinig die bestijl zich van tegen aantrekken, tot wij zijn aanklacht gericht. Doe ik zelf, edelgroot ervaring. Tot mijzelf betreft die aanklacht mijzelf. Al geeft ook hier een officier doet wij is die aanklacht gericht. Doet wij, vroeg die collega. Ah, ik dacht al, ik kom toch niet doen tegen het dorp. Dus hier officier, tot wij betreft die aanklacht dan. Gemeente edelgroot ervaring. Door een tegen het dorp, door zijn P van de A. Ik weet, die zit nog op overal, hè. Inderdaad. En die P van de A, die schreef linksom, met allemaal weer krant. Schrift linksom. Linksom schrijven. Dat oer is tegenwoordig verschrikkelijk, hè. Linksom is nog slechter gelezen dan Chinees. Een officier, dat bedoelt collega, ze geven een soort tijdschrift uit, een werkblad. En dat nemen ze linksom. Wat is dat nou, een tijdschrift of een weekblad? Het is een orgaan, edelgroot ervaring. Hier officier, dat vind je duidelijker. Een man en peer. Terecht, edelgroot ervaring. Zeg je man en peert. Want degene hoe ik het nu over gaan hebben, die is hoogste peert gezeten. Die voert zich dan over een hele hoge gebied. Maar hij is dan ook lid van de gemeenteraad in Tegelen. Dat kan jij betekenen, maar het hoeft niet. Ik klaag hiermee aan, officieel. Piet Hovens. Woonachtig in Tegelen dorp. Fractievoorzitter van de PvdA-fractie in de Tegelse gemeenteraad. Bijzondere kenmerken, Gagen. Gagen, en hij is progressief. Haha, eerlijkbaar, dat wil ik vandaag toch niks meer zeggen. Breng de Piet Hovens kom ik, als je op de mensen kan vingen, zonder bijzondere kentekenen. Zo. En jij zit Piet Hovens, fractievoorzitter van de PvdA in Tegelen. Dat ben ik. En je zit in de bezit van de geestelijke en lichamelijke vermogens. Dat ben ik ook. Dat is nou het woord aan de officier. Eerlijk onhoudbaar. Deze Piet Hovens,
de hele bestaan om te schrijven in vernoemd orgaan linksom, over stijl voor stijl. Ik citeer, maar waar met veel meute. Deze snorkende slogan bedoelt weer natuurlijk stijl voor stijl. Deze snorkende slogan verdient dan eigenlijk in prijs en onbenulligheid. Hetgeen altijd uitdrukking komt als we vernemen dat dit voor het jaar 1983 ook de leus gaat worden voor de Tegeltse vastenavond. Dat zou uitskus eerder worden afbaren. Mijn aanklacht die betreft niet een door de heer Havens gebezigde Nederlands. Misschien is het daarom ook maar beter dat ik met mijn eigen werk verder ga en u te deur doen wat de heer Havens schreef. De heer Havens die vroeg zich af of er misschien een overeenkomst bestaat tussen Steiler Missiemuseum en de Steiler Duvels. Beklaagde Havens ziet Steil als een Duitse enclave. Sociaal, economisch en cultureel afhankelijk van de Duitse Bundesrepubliek. Met andere woorden, eerder worden achtbaren. Deze beklaagde de ontkent de zuivere Limburgse aard van de Steiler bevolking. En hij beweert ook nog dat hij in 100 jaar niet veranderd is. Waarom immers zo de mensen een goede aard verloochenen? Waarom de aard veranderen? Maar ja, volgens beklaagde maken we hier op Steiler toch voor ons alles zelf goed. Wat hebben sommige mensen toch gekke opvattingen over democratie, hè, collega? Steiler schikt zich niet terug, hè? Steiler wil hij veranderen. Maar dan, en ik citeer nu wel letterlijk, dan kun je beter eerst de Steiler duivels door Beelzebub zelf laten uitdrijven. Nu vraag ik het eerder gewoon uitbaren. Een ernstige aanklacht is het tegen dit eerlijk eigen nog niet ingediend. Ik wil er niet goed voor je collega nemen van mij horen, ja. Beklaagde. Gij geeft toe dat wat een officier door heeft aangehoord of geciteerd, daadwerkelijk te hebben geschreven, dat heb ik. En je was op dat moment in het volle bezit van een geestelijk vermogen. Oh, meneer de edelachtbare, voor zover als hij die kan hebben, hè. Oh, dat is edelachtbare. De heer officier kan het niet zelf goed maken. De heer officier, die komt van Stijl. Dus volgens beklaagde, kan hij het toevallig wel zelf goed maken. Maar nu je dat tot meneer de advocaat. Wat heb je als verdediging tegen deze man aan te brengen? Niet veel. Niet veel, edelachtbare. Ik had liever gewild dat hij het gezegd had en niet geschreven. Men had kunnen zeggen, een slip van de tong. Of men had kunnen zeggen, zoals we tegenwoordig dat het gebeurt, en we hadden het kunnen ontkennen. Maar nu had hij het geschreven. En ook nog gedrukt. Schaamteloos gedrukt. Wat hiervan hier officier dat het schaamteloos gebeurde? Ik vraag u eerlijk gewoon achtbare. Zit je altijd rooienblos op zijn snoet? Ik wil een officier erop attent maken dat een blos een rode kleur heeft. En wie zouden dat nog kunnen waarnemen op de van nature toch een rode wangen van de PvdA. Dat alles neemt niet weg. Beklaagde heeft zich schuldig gemaakt tegen een vergriep van de mensheid. En nog wat tegen die van Stijl. En tegen die volk! Ziet je weer tot bezinning gekomen, collega? Spreek dan het vonnis uit. Voor vonnis kan je dan vervlugen als te ketelen. En dan geen ik dank met rood, opdat er nog niet meer schrijven kan. Want wij weet welke kant links en dan uitkijkt. Wordt Lucifer.
Neem bekleider mee. Vertrek het vonnis. Maar door het stijlvol. Je weet hoe gevoelig je bekleider doffer is. Aanklachten zijn wordt behandeld. En vandaag geen kleinigheden, hè. Bestond het wel genoeg van vandaag, of niet? Eerlijk hoorde waren, je hebt gelijk. Er waren 3 ernstige zaken. En ze hebben ongetwijfeld veel van de krachten gewerkt. Ik voel het, is nog meer zeker, hè? Eén zaak eerlijk hoorde waren, die is er nog. En dat is een zaak die ons bevorderaars van wat rek en krom is, voor het tegeltje volk dus met inbegrepen, met zorg vervuld. En dat al heel veel jaren. Veel hebben we reeds nog een tijdje gewerkt, eerlijk ondankbaar. Maar we weten, wie zegt, je hebt gevoel. Maar tijd nog meer. Nog een willen we tegenspreken. We willen slechts aanvullen, vuurkracht was het beschoren. Doch een oor geleden was die groter als nou. Heer officier, wilt je misschien nog eens een keer een kleesje voor kunnen laten maken? Wat drink je eerder voor dankbaar? Dan kunnen we van een ander geval of we gaan huren. Wat hij drinkt, 2 drank is mijn voorkeur. Men drinkt er 1 en proeft er 2. Dat dubbel op. Wie wies is toch weer uw woord? Wie wies toch weer uw gedachten, zeg? Gezondheid. Goed. Wat dubbel op. Ik heb al gezegd dat juist. Wie wies is toch weer uw woord? Wie deed is toch weer uw gedachten? Niet dat mij dat verwonderd die zeer, maar werd een beetje duidelijker. En hoor ik goed. Het is stem. Niet meer een toon van een klacht en van een aanklacht. Eerlijk hoort achtbare. De 2 drank tegen ook weer uw lustervaardigheid vergroot. Als 2 1 wären, tellen ze voor 3. Ha, eerlijk hoort achtbare, hij die gedachte vast. Als je straks moet oordelen over deze komende zaak, die inderdaad veel eerder een klacht is dan een aanklacht. Een klacht hoe dat hert. Een hert wat moeilijk kiezen kan. Dat geen affaire des stemmen, hier, officier. Nee, eerlijk hoort achtbare. Maak je geen zorg. Ik meen 2 clubs. 2 vasteloversclubs. Je wilt dat 4 dubbel vieren, hè? Maar dat kennen we pas als we engelen zien. Ja, maar dan gaan we dus waarschijnlijk een hele vastelover niet vuren meer. Helaas. Maar zoals gezegd, ik wil dat 4 scheer dubbel vieren. Met allebei die clubs. Op dezelfde tijd en op dezelfde plaats. Wat de ene van de andere onderschied eerlijk wordt achtbare, is de snit van steek en de kleur van pak en stamcafé. De ene staat bekend in Limburg als de gewone BCL en de andere als de gewone SLV. Ik kan ze echt tonen. Het zijn mensen eerlijk worden achtbare. Zoals jij en ik. Ik zal een paar van de bestuursleden van beide clubs hier bijengropen. Dan kan je zelf zien wie gering de verschillen zijn. Breng de bekleider voor ons. Als je de mensen kan zingen.
collega kijk, wat bij de ene rechts zit, zit bij de andere links. En wat zij boven hebben, hebben zij onder. Eerlijk goed afvaren. Je weet die schoen is Limburgers. En zolang het bestaat, en zolang het is, van de Meulen ook is het eerste. En laat gewoon Gennep en Maastricht, de klinker niet hetzelfde klinken. Dat doet er toch ook niet gewoon vinden en stijl. Maar wie verstaan het elkaar? Je kent wel huren, ze zijn van één en dezelfde stam. De taal is gans en volk. Ja, maar is het vast een avond ook. En allebei clubs willen een goede vastelovensviering. We waren al heel graag. Wat is ten behoud tegen pakken onderschiet? Geen brood maar dat zijn dus niks, dat zijn dus niks. Wat is bij jullie anders dan bij jullie? Ja, kijk, in de goede waren. Eigenlijk zit het zo ongeveer dan wel te verstaan. Onze identiteit moeten we functioneel kunnen uitdragen in een mini-disciplinaire ontwikkeling. Maar dan wel extensioneel in de goede waren. Snap je dat? Zeker snap ik dat, tenminste wat er van te snappen is. Wat dacht jij, Joet? Ja, ieder goede arbeider. Wie zal ik u dat zeggen? Kort samengevat kunnen we het hier op neer. Het uitdragen, het disciplinaire uitdragen van onze identiteit moet niet alleen functioneel zijn, maar ook relationeel verbonden zijn met een normatieve structuur. Kijk hoe ieder goed arbeider, sociaal-economisch. Oh, dat snap ik, mensen ongeveer, wat er van te snappen is. Ik ga zo dadelijk hoop te bewijzen. Maar eerst nog, heer officier, wat wilt gij dat we doen? Eerlijk goed afvaren, stop ze allebei te ketelen. Als straf. Hier tegen moet ik protesteren, eerlijk. Nee, niet als straf. Al is werkzaamheid die op onrust stoot, of noem die direct in deuk. Nee, eerlijk goed afvaren. En hier op de koot. Ons heeft een ganse andere gedachte bezig. En dat is namelijk de boomtreuien. De boomschroeien? De boomtreuien. En dit is allebei te blowen. En thuis zit er daar. Wat moet dat nou als we dan een goede vastelavond willen vieren? Goed is even goed de mogelijkheid eerlijk goed afvaren en het plan uit te voeren. Allebei de clubs te ketelen, dan hebben we gar niks meer. Eerlijk goed afvaren. Hier op de koot. Ik stel voor, nu de ketel niet toch staat te pruttelen, benut het ogenblik. Benut de kans. Veroordeel, bij wijze van experimenteel experiment, van elke club ene. De 2 minuten ketel. En alle mensen hier bijeen, die kunnen dan zien dat ze de ketel toch wel niet veranderd kan hebben. Dat is meer als kwaad doet, boete. Meer als ophelpen van wat eens kruik waren. Het vonnis, wat ik vraag eerder wordt afbaren, is slechts 2 minuten ketel. Voor allebei tegelijk. En dan niet bij een verzengende hitte, maar bij een verzoenende temperatuur. Er is dus geen groot verschil, hebben jullie gezegd. Hè? Ook hebben jullie gezegd, dat is die omschrijving van wat jij zag, wat bij u anders was op jullie hebben begrepen, mij tenminste. Mijn vonnis zal het bewijzen. Gerelateerd aan de normen van gezond verstand, tot de weer gebonden aan onze eeuwen eigen Limburgse cultuur, zal mijn vonnis multidisciplinair worden. Dat wil zeggen, minimaal ten uitvoering gebracht. En of de officier kan bewijzen wat mijn inziens de officier bedoelt, geëffectueerd kan worden. Namelijk, of identiteit verbrand, of wel versmild. Allebei. Wie bedoelt de ketel? Allebei tegelijk terug. Bij een temperatuur van een beetje meer als de lichaamswarmte van een Limburgse vastelavondsvier van volle actie. Geef als Lucifer voorweg. Houd de duivels in bedwang. Ze hebben kunnen schroeien. Ze hebben kunnen branden tot op de botten. Maar
Dit vonnis, hij zijn met dwang. Jongens, duivels, ben er voorzichtig mee. Dit vonnis moet hij, tot dus dat de duivels zijn te beheersen. Als gij het werk gedaan hebt, wat wij hebben opgedragen, 4 minuten ketel, of wat in het kookboek staat, strooien, of sudderen, of brottelen. Als het er niet geweest, toen aan het volk en aan ons. Toen aan ons moest het wel, moest het roet zijn. En voltrek nou het vonnis. Houd het roet en breng ze heen. Ja, zo! Zo heren, zeg het nog eens, wat is nou het hoofddoel van de club? Zit je nog gelouterd? Wat wilt je nou? Zoals ik het wil, voor de vastelovend, de Jukes. En jij dan, wat wilt jij nou vervolg? Zelfde laken en pak? Ja, zoals ik het voel is ons hoofddoel het plezier. Eerlijk wordt achtbare. Kijk, joeks en plezier. Heren, kijk. Dat is nou net wat ik daar juist bedoelde. Natuurlijk hier op een sier weer toch van een sterk vermoeden. Maar dan zien we hier ook. Wat binnen zoot is dat boete gekeerd. Het is een machtig gezicht. Herinner je ook ten tweede drank nog eerlijk wordt achtbare. Die je straks gedronken had, de klonken de gewieze wordt. Als 2 waren 1, dan tellen ze voor 3. Dat betekent, heer officier, dat je komen voor verlovingsviers niet dubbel kan vieren, maar 3-dubbel. Dat hopen wij, collega, met us te doen. Wij met us, Stijn met ons en wij allemaal samen in gans Limburg. Ja,